gaan verstoppertje spelen in Minecraft. Alleen wij mogen maar één kleur gebruiken. We beginnen namelijk zoals je ziet met groen. En daarna wordt het veel vetter. Want we hebben ook rood en we hebben geel. Maar eerst like even deze video. Want als je nu lijkt, dan wordt dit duimpje namelijk ook een andere kleur. Oké, like binnen 3, 2, 1 en hij is gewoon rood geworden. En abonneer even op mijn kanaal. Want ik heb bijna de 300.000 abonnees. En als jij nu abonneert, dan help je mij enorm. Oké, Mick, waar gaan we verstoppen? Oh, Jesse, ik heb echt geen idee waar kunnen we verstoppen. Ja, we moeten denk ik wel in de bomen, want het gras, het is niets andere kleur groen dan de skins die we aan hebben. Dus dat valt wel een beetje op. Zeker waar. Valt dit op dan, Jesse? Valt het op? Ja, het valt wel een klein beetje op. We moeten het wel een beetje slim gaan aanpakken, denk Jesse, ik heb sowieso een handicap. Want kijk, mijn been die is niet meer groen. Waarom is jouw been zwart? Hoe kan dat nou, Mick? Dat weet ik niet. Wat is jouw idee dan? Ik had precies hetzelfde idee. Zal ik gewoon in een boom naast jou gaan zitten of is dat dom? Ik ga wel een paar bomen verder weg. Ja, want Satino kan elk moment komen. Oké. Ik blijf lekker hier. Ik kan er ook niet meer uit. Ik heb mijn plek gevonden. Ik ga hier gewoon bukken. En ik ben heel benieuwd of u mij gaat vinden. 60 jongens, ik kom eraan. Wow, Satino, je gaat ons nooit vinden. Je gaat ons nooit vinden, Satino. Ik zag Satino meteen al. Oh nee. Ik ruik de groep. Santino. Ik ruik jullie. Kom hier, jongens. Waar zijn jullie? Hoe kan je ons nou ruiken, Santino? Waar heb jij het nou over? Ik ruik die prachtige groene kleur van jullie afdruipen. Santino, jij zou ons wel als eerste moeten vinden. Jij bent de kleur groen gewend. Dus jij moet je kunnen vinden in de kleur groen natuurlijk. Oké. Eens even kijken. Wacht, waar zijn jullie? Het is zo lastig. Ja, ik zou maar goed je best doen. Volgens mij is de bedoeling met verstoppertje dat ik niet vertel waar ik ben, Santino. Ja, wel. Het is een andere soort verstoppertje vandaag, hè, Mick? Nee, Santino, jij moet gewoon lekker gaan zoeken. Wij gaan helemaal niks vertellen. Oké. Ik ga het proberen. Jij is zo dichtbij. Zo dichtbij? Hallo? Mick, ik zag hem niet. Waarom doen jullie zo? Ik zie zijn naam. Santino, je stond letterlijk naast mij, hè? Naast jou? Ja. Waar zijn jullie? Mick, waarom schreeuw jij nee? Wat doe je nou? Hallo? Ik zag hem. Hoe kan hij mij niet hebben gezien? Santino, hoe ben jij mij nou zo blind? Ben ik nou zo blind? Ja, je bent echt heel erg blind, Santino. Maar we hebben ook wel hele goede camouflage, hoor. Dus dat scheelt ook wel een hele hoop. Ja, maar jullie geven mij zoveel tips, hè? Dan moet ik gewoon in dit gebied blijven. Misschien wel. Misschien zitten we wel in het rode gebied verstopt. Is er een rood gat? Nee, maar daar zitten wij niet. Wij hebben een groene skin aan. Ik ga het even in de brand steken. Niet doen. Het is verstopt in één kleur. Die moeten we nog gebruiken straks, Santino. Even kijken. Anders ga ik ook spugen op de kleur groen, hoor. Oké, even kijken. Santino, je bent zo dichtbij. Waarom zeg je dat de hele tijd, Jesse? Ja, telkens als je hier bent, waar je nu loopt, ben je heel dichtbij. Oh, wauw. Hè? Oké, wacht even. Dit is echt heel gek. Santino, jij bent zo blind. Dat is echt niet normaal. Waarom zeg je dat ik blind ben? Ja, omdat je me gewoon zowat aan kon raken net, Santino. Wow, nu ben ik echt in de war. Santino, ben je echt zo blind dat je volgens mij moet je een bril gaan halen. Maar Mick, ik zie jouw naam ook gewoon niet meer. Ben jij gewoon weg of zo? Nee. Jullie proberen me Santino, in de maal te nemen, hè? Santino, je stond op mij. Ja, en Santino, je stond tegen mij aan net. Wacht. Hey! Heb je Mick gevonden? Hallo, Mick! Nee, dat ben ik niet. Ja, wel, dat ben jij wel. Santino, dan moet je mij nog vinden. Je was ook echt super warm net. Wacht, maar waar dan? Ik liep net tegen jou aan. Ja, Santino. Hè? Waarom doe jij zo, Jesse? Santino, je stond op mijn hoofd, hè? Santino, je stond gewoon op mijn hoofd. Dat is echt niet normaal. Stond ik op jouw hoofd? Ja, je stond op mijn hoofd. Waarom? Ik had net een kapot gehad. Hier komen! Jij bent zo slecht in verstoppertje. Nee, dat is niet waar. Ik heb jullie gevonden. We zijn aangekomen bij het gele gedeelte van de map. En Mick, jouw kleur is geel, dus jij moet nu gaan zoeken. Oké, ik ga jullie echt in... Maar wat zal zij 10 seconden vinden? 10 seconden, oké. Heel veel succes. En je mag tot 60 seconden tellen, Santino. Wij gaan verstoppen. Santino, waar gaan we verstoppen? Ja, er is zoveel geel. Maar ik heb denk wel een paar ideeën trouwens. Ja, heb je een paar ideeën? Gaan we hoog of gaan we laag,
zitten. Ja, ik wil eigenlijk een beetje laagst, maar een beetje in de grond. Dat is wel echt een heel goed idee. Net zat ik in een boom, toen zat ik ook goed verstopt. Alleen, ik heb misschien een nog beter idee, Santino. Wacht, wil je me helpen? Ja, ik help jou. Je moet me even helpen met blokjes weghakken. Heb jij een blokje voor mij? Nee. Ik heb deze nodig, ik heb die nodig. Mag ik een blokje? Op? Ja, ik wil daarop. Hier, wacht, ik gooi hem naar je toe. En dan. Ik wil hier omhoog. Kan je die blokjes weghakken hier beneden, Santino? Ja, kan. Dan zit ik nu echt supergoed verstopt, toch? Ik zit gewoon in een boom. Jij zit supergoed, Jesse. Waar ga jij, Santino? Ga jij met in de grond? Ja, ik ga zeg maar hier. Maar dat is dirt, Santino. Je moet nou in het geel zitten, natuurlijk. Plan gewijzigd. Jesse, ja, maar je kan blokjes hakken en die kan je dan gebruiken en neerzetten. Jesse, ik ga wel hier een paar blokjes. Ik ga ook dan in een boom, ja? Ja, ga je ook maar. Welke boom ga je dan? Ik wil je wel zien, namelijk. Dat is grappig. Ik ga hier zo. Ga je in die boom? Dat is wel echt een supergoed idee, Santino. Wacht, ik heb een tactiek, Jesse. Ik heb een tactiek. Heb je een tactiek? Wat ga je doen dan? Ik heb namelijk een trapdoor. Oh, en dan kan je liggen. Ja, zo. Maar dan moet je die trapdoor nog weghakken. Lukt dat of niet? Dit is echt een supergoed idee, Santino. Dit had ik ook moeten doen. 60, ik kom eraan, jongens. Mick, je gaat ons nooit vinden. Nou, ik denk het wel, hoor. Even kijken. Nee. Je gaat ons nooit vinden. We zitten supergoed verstopt. En ik moet toegeven, vooral Santino zit echt heel erg goed. Echt, als jij mij vindt, Mick, dan echt waar. Petje af, hoor. Ja, maar jongens, weet je wat het is? Ik vind het eigenlijk gewoon een leuk gebied om te gaan zoeken. Ik heb hier helemaal geen problemen mee. Jij houdt natuurlijk van de kleur geel. Ik ga het straks in de fik zetten, want ik vind het heel erg lelijk. Hierna gaan we naar rood toe. En rood is nou echt een hele mooie kleur. Rood? Rood is een hele mooie kleur. Mick, jij zegt dat Santino slecht is in verstoppertje. Wat? Ja, Santino is ook slecht. Misschien moet je hem even iets beter gaan kijken, Mick. Want je bent daar niet heel goed bezig of zo. Ik ga jullie gewoon vinden, hoor. Laat even mij zoeken. Jij gaat ons niet vinden. Maar dit gele gebied is ook veel groter dan de groene. Waar heb jij het nou weer over, Mick? Het wordt steeds moeilijker, dat moet je accepteren, oké? Allemaal smoesjes. Ik heb geen smoesjes. Jawel, Mick, je bent best wel koud op dit moment. Wat? Waar moet ik heen dan? Ik ga wel hierheen dan. Misschien ga ik maar daarheen. Hallo, Santino. Santino, kan jij Mick zien op dit moment? Wat zei je? Kan jij Mick zien op dit moment? Hij zit ver. Jullie zijn sowieso daar ergens. Hoezo? Waar zitten wij dan, Mick? Wacht, ik heb een ideetje. Heb jij een ideetje? Voel je ideetje maar uit, Mick. Ik ga dit zo in de fik steken. Mick. Ik wil niet bakken. Mick, het is vals spelen als je dat in de fik zet. Hoezo? Je hebt niet gezegd dat dit de regels waren. Mick. Je moet ons zoeken. Je moet niet alles in de fik zetten. Nee. Ja, maar zo kom je op een gegeven moment wel ergens naar boven. Ja, maar gelukkig zie ik nergens vuur. Kijk eens wie we hier hebben. Santino. Santino, je hebt gewoon gevonden. Maar je hebt een supergoeie plek. Ja, dat weet ik, maar hij stak het in de fik. Au, ik sta in de fik. Waar is Jesse dan? Waarom moet je dit dan weer doen? Ik snap helemaal niks van. Het hele bos is gewoon zo wat weg. Dat is niet normaal. Waar is Jesse dan? Ik weet het echt niet, Mick. Ja, dan moet je maar even iets beter gaan kijken, Mick. Als je me nu niet ziet, overal waar ik was verstopt, is gewoon weg, Mick. Ik sta gewoon in het open. Ja, daar ben je. Ja. Jesse. Mick, waarom moet je nou weer vuur gebruiken? Dat is vals spelen. Nee, dat heb je niet gezegd. Ik heb niet gezegd dat ik die dingen in de fik moet steken. Je hebt hem gevonden. Het is tijd voor ronde 3 en de kleur is rood. En het is de allerbeste kleur en ik ga nu ook zoeken, jongens. Dus ga maar verstoppen. Hier, jij krijgt van mij een paddenstoel. Dankjewel. Ik ben heel blij met de paddenstoel. Doei. Mick en Santino, die gaan nu verstoppen. Ik ben zo benieuwd of ik ze snel kan vinden. Want Mick en Santino konden mij echt bijna niet vinden. Ze leken wel blind.
blind. Alleen misschien is het wel lastiger dan ik denk. Nou, ik ga in ieder geval vertellen en dan ga ik ze zoeken. Oké, ik kom eraan, jongens. In 3, 2, 1 en... Oh, ik kom eraan. Je gaat het nooit vinden. Het is echt nooit. Oh, ja, maar ik zit heel hoog. Ik heb een heel groot overzicht en... jongens, misschien is het toch iets lastiger dan ik dacht. Ik denk, ik ga jullie toch wel meteen vinden. Nee, joh. Dat is super makkelijk, man. Nee, Jesse, je mag niet iets in de fik steken. Dat zijn de regels. Oh, maar mag ik nou niks in de fik zetten? Nee, die regel heb je net bepaald. Oh, en jij mocht het wel, Mick. Maar, ja, toen was die regel er nog niet. Mick, ik heb niet eens flint en steel, dus ik kan dat niet eens doen. Wat? Er is hier gewoon een of andere cave. Zit er iemand in de cave? Ook is het niet rood. Dat is wel vals spelen dan, hè? Oeh, dan ben ik blij dat ik daar niet naar binnen ben gegaan, want... Je wou het wel doen! Ja, 100%. Okay. Ik zit dan onder het rood. Ja, kan. Maar dit is lastig. Ik heb hier een koe. Is iemand deze koe of zo? Hallo? Een koe? Ja, is iemand in een koe veranderd of zo, of niet? Cool, op maar. Ik ben een mooshroom. Ben jij een mooshroom? Dus jij bent een mooshroom. Jij bent een paddenstoel. Alleen, waar ben je dan, Santino? Wacht. Nergens. Waarom zie ik je... Hallo? Bim! Nee! Bim! Nee! Wat doe je nou, Santino? Nee! Oh, Santino, wat doe je nou? Maar, ik wou je meenemen, wat ik heb jou meteen gevonden, Santino. Let's go! GG. Oké, maar nu moet ik Mick nog vinden. Eens even kijken. Ja, succes. Ja, waar zou ik verstoppen als ik Mick was? Ik denk in een boom. Mick, zit jij in een boom? Dat weet ik niet. Ik weet echt niet waar die zit. Ziet er hier wel uit als een boom. Ik zit in een boom. Oké, dan mag je weten. Oké, je zit in een boom. Maar in welke boom zit je dan, Mick? Hallo? Hallo. Ik kan jouw naampje ook niet zien. Dat hebben we uitgezet. Wacht, zit jij niet gewoon hier? Want dit is ook een soort van rood. Ben je aan het vals spelen, Mick? Oh. Nee, ik zag dan net dat ik in een boom zit. Oké. Maar hij is gewoon rood, hè, Jesse? Weet je wat ik heb gevonden? Nee. Ik heb gewoon in een kist hier flintenstiel gevonden. En die ga ik gebruiken ook. Nee. Jawel. Oké. Ik zet deze boom in de fik. En dan ga ik kijken, Mick, of jij dan tevoorschijn komt, ja? Wacht, Jesse, waar ben jij? Ik kan jou niet eens meer zien. Ik ben gewoon aan het zoeken, Santino. Maar ik zie je. Ik heb jou toch al gevonden. Santino, waar ben je? Hallo. Ik zit hier zo. Hi. Santino, waarom zit jij op die boom? Omdat ik toch moest zoeken waar je was. Ja. Nou, dan ga ik die boom in de fik zetten, hoor. Ik ga gewoon alles in de fik zetten. En dan moet Mick wel naar buiten komen. Mick heeft dat ook gewoon bij mij gedaan, want ik kan hem gewoon niet vinden. En jij zei dat dat de regels waren, Jesse. Dat niet mocht opeens. Nee. Die regels die tellen niet meer, oké, Mick? Maar krijg je het al een beetje warm, of niet? Oh, nee hoor. Het is best wel koud hier. Mick, ik zie hier een hele grote boom staan. En weet je wat? Die grote boom die ga ik ook gewoon even in de fik steken, ja? Oh, ik krijg het nu wel warm. Misschien heb je toch wel de goede boom in de fik gestoken. Ja, ik krijg het nu wel warm. Zit jij aan de grote boom, Mick? Hallo? Ik weet het niet. Ik zie hier iemand. Hallo. Oh nee, dat is Santino. Oh, ik Santino. Zie allemaal blinde uur. Oh nee. Oh, Mick, heb je het een beetje warm? Ik ga eens even kijken. Van. Ja, Mick, je valt uit de boom. Ik heb je gevonden. Oh my god. Doei. Nee, Mick. Dit was de video. Klik even mee voor deze andere twee video's, want die wil je zeker niet missen. En ze gaan elk moment weg. Namelijk in 3, 2, 1. Je moet nu klikken.